Wat ook lekker is met de paasdagen is dat ze nog boetekend zitten, terwijl eigenlijk alweer een klein beetje koud begint te worden. En we zitten zo in de tijd van het jaar dat het lekker is om tot 1 uur of 7 boete te zitten. Maar ja, dan koelt het toch een klein beetje af. En dat is Sun, want ik heb zoiets als buitenhaarden. Bij mij in de studie Yvonne Penders. Zij is eigenaar van Cozy Heat. Hartelijk welkom. Hallo. Ja, als ik Cozy Heat vertaal in het Nederlands, dan is dat... Gezellige hitte. Gezellige hitte, Ja, want ja. dat is het. Ja. Open haardvuur is gezellig. Absoluut. Ja? Ja, en vooral in deze tijd. Je wilt toch lekker naar buiten toe. En dan kan je lekker een tuinhaardje aanmaken. En dat geeft warmte. Je kan eromheen zitten. Heerlijk. Ja, je hebt 1 model meegenomen, Ja. want het is op dit ogenblik heel erg in Ja. om buiten ook zo'n haard Ja, te hebben. ja, Waarom ja. is dat opeens in? Dat komt onderhand door jullie shows ook. Hè? De live shows op televisie. Mensen die willen graag gezelligheid. In en om het huis, buiten het huis. In de tuin. En ja, dat gaat gewoon vanzelf. Ja. Nou, de Ja, kijkers televisie doet gewoon heel veel. Ja, kijkers van Tevelin weten, Ja. het is bij ons de week van de tuin. Dus we belichten met name even het buitengebeuren. Maar haarden kun je ook gewoon voor binnen hanteren. Hè? Ja, we hebben een showroom van 500 vierkante meter. Het meeste wat we natuurlijk hebben, dat zijn de gesloten gashaarden, de liftdeurhaarden. Die plaatsen wij ook zelf. We hebben personeel daarvoor, die opgeleid zijn. We hebben een eigen servicedienst. En een tuinhaard, ja, je gaat naar de zaak en je neemt zo'n haard mee en je zet hem in de tuin. Ja, want dat is toch het grote verschil tussen een binnenhaard en een buitenhaard? Ja, absoluut. Waar zitten die verschillen met name? Het is vooral de warmte. Je hebt stralingswarmte met een tuinhaard, met een liftdeurhaard of een kachel. Die in de huiskamer plaatst, heb je een rendement van 80%. Ja. Dat heb je met een tuinhaard niet. Nee, je verwarmt veel omgeving waar je Ja. niet zit natuurlijk. Ja, precies. Toch ja, ik ben dan op zoek naar zo'n tuinhaard. Er zijn verschillende vormen Ja, en heel veel. modellen. Hoe krijg ik nou toch een beetje de goede selectie en de goede match tussen een product en mijn tuin? Ik vraag de mensen in ieder geval wel wat voor een tuin ze hebben. Hebben ze een kleine tuin met aan weerskanten buren, dan adviseer ik hun toch een haard te pakken die je kan verlengen, wat rookkanaal betreft. Uiteindelijk een natuurlijke trek is met 4 meter. Ja, 4 meter pijp ga je er niet op zetten. Dat is veel te veel. Maar dus, je zou bijvoorbeeld met 1 meter of 1,5 meter kunnen beginnen. En dan kan je lekker gaan stoken zonder dat de buren in de rook Ja, maar dan zitten. krijg je dus die kwalm die toch elke Ja. keer vrijkomt van het Ja. verbranden van hout. Precies. Dat gaat dan naar de buren en dan zijn zij degenen die daar toch wat minder gelukkig Ja. mee zijn. Heb Want je ze een hebben niet de gro- ja. warmte als voordeel. Ja, inderdaad. Heb je een grote tuin, maakt dat niet zoveel uit. Maar ja, De keuze is enorm. Is voor de gemiddelde klant nog wel door de boom in het bos te zien tussen alle modellen? Wij hanteren maar een paar merken. We hebben niet alles natuurlijk, want er is ontzettend veel te krijgen. Wat wij hanteren, bijvoorbeeld de dikgeurt haarden. Ik heb er eentje meegenomen. Die hebben een lange levensduur. Het is gemaakt van dikwandig staal, 4 mm. Dus we hebben ook dikwandig staal van 5 mm, wat cortent staal is. Als je dat dan in de tuin zet, dan gaat dat roesten. En die roest die geeft dan een bescherming om het staal heen, zodat het niet door gaat roesten. Ja, ja. Dus de kwaliteit is natuurlijk... Functionele roest. Ja, weet je wat het is? Ik kan moeilijk een haard verkopen en als mensen 2 jaar later terugkomen van hij is doorgeroest. Dat werkt niet. Nee, want je koopt zo'n ding toch wel voor een wat langere Ja, periode. absoluut. Ja. Je wilt er wat keren Ja. voor genieten. Dit is ook echt de tijd, zo het voorjaar en het najaar, om dit soort zaken aan Ja. te schaffen. Maar ook daadwerkelijk om te gaan stoken. Wat kun je er wel niet allemaal in verbranden? Want ja, het simpele idee dat er alleen maar wat briketten in kan, dat is wel wat verleden tijd. Hè? Dat is een hele goede vraag. Want je hebt toch ook met het milieu te maken. Je kan het niet gaan gebruiken als allesbrander. Dus ik zou ook buiten adviseren toch om droog hout te gebruiken. Hout wat 3 jaar gelegen heeft. Daar zit nog maar 20% vocht in. Anders gaat het stomen. En uit die rook die van nat hout komt, dat noemen ze spak. En dat is een vervuiling. Dus ik zou toch adviseren om goed en droog hout te gebruiken. Ja. En Ja. niet zoals ze vroeger deden, aardappelschillen en de oude onderbroeken erin gooien. Dat die werd verhalen hoor je gedaan. in de zaak. Ja. Oké, het wordt wel dan cozy heat, zullen we maar zeggen. Het wordt Ja. wel een hele gezellige hitte. Je hebt 1 model meegenomen. Ja. Is dit nou ook echt een designmodel? Ja, dit is een designmodel van een Nederlandse ontwerper. Dit is een vrij kleine, moet ik zeggen. Hij was handelbaar om hem mee te nemen. We hebben ook grotere. Die zitten op wieletjes.
Die doe je achterover kiepen en je rijdt er zo mee weg. Ik heb het zelf geprobeerd, het werkt perfect. Ja, want ze komen wel altijd een beetje zwaar log over, maar hoeven dat niet dus te zijn? Ja, nee. Ja. Nou, is dit ook nog bijzonder? Want je hebt ook nog zo'n leverancier Dick Geurts. Hebben jullie nog een goed doel aangekoppeld? Ja, inderdaad. Want jullie steunen een project in Afrika. Ja. Maar dan niet met dit soort verwarmingen, geloof ik. Dat hebben ze daar niet nodig. Nee, dat klopt. Dick Geurts die doet inderdaad met elke verkoop van elke tuinhaard en binnenkachels doen ze een project in Oeganda steunen. En dat is een project dat vrouwen een microkrediet kunnen krijgen. En dan kunnen ze een stukje grond gaan kopen, waardoor ze hunzelf en hun kinderen kunnen onderhouden. Ja, dus een mooi goed doel zit er nog aan gekoppeld. Ja. Toch terug naar, laten we zeggen, mijn tuin, jouw tuin. En een vooroordeel wat je wel eens hoort bij tuinhaarden is, ja, het kwalmt alle kanten uit. Ja. En het is me toch een onderhoud. Zijn dat terechte vooroordelen of moeten we die maar eens eindelijk wegschuiven? Ja, onderhoud is het absoluut niet. Nee, je gaat erin stoken en je kan hem buiten laten staan. Je kan hem van de winter ook even binnen zetten. Dan gaat hij natuurlijk nog langer mee. Het is uitscheppen. De as doe je in de tuin. Dat is goede mest. Nee, onderhoud is er niks aan. Nee. Oké. Waar moet je dan wel rekening houden als je toch overweegt zo'n stellage, als ik het zo mag zeggen, zo'n open tuinhaard aan te schaffen? Wat zijn de dingen die wel meetellen? Design. Wat voor een design vooral. De grootte van de haard. Want ik moet wel zeggen, met hele grote stookgaten kan je er niet dichtbij zitten. Het is echt heel erg heet, want de warmte komt echt recht in je gezicht. Dus dan moet je er echt omheen zitten. Dus je moet echt uitkijken wat voor een tuin je hebt. Heb je een grote tuin, pak je een grotere haard. Heb je een wat kleinere tuin, pak je een wat kleinere haard met een wat kleiner stookgat. Ja, en als ik een grote tuin heb, dan ben ik wat meer vrijheid. Maar ze kunnen inderdaad heel erg warm worden. Ze zijn echt, En ze blijven ook heel erg lang warm. Ja, omdat het natuurlijk heel dik staal is. De laatste vraag die ik dan voor je heb. Ja, ze zien er wat duur uit. Nou, dat valt dus heel erg mee. Tweede paasdag is Cozy het haardencentrum in Wansum geopend. En als dan een haard gekocht wordt, dan wordt er zelfs een korting gegeven van 15%. En er gaat nog een gedeelte naar Oeganda. Dus dat zou wel leuk zijn. Dan zijn ze 15% minder duur, maar zijn ze gewoon in werkelijkheid duur? Is het een kostbare investering? Ze zijn vanaf €125. Dus het en hoeft hoe helemaal groter, niet veel te kosten? Nee. Je kunt er zelf wat van maken, maar het garandeert je in ieder geval wel een heerlijke nazomerse avond buiten met een glaasje wijn en een verrukkelijk warme hitte.